We staan hier weer even op de helling in Dokkum op de Apparentiteitsdagen. En wij treffen hier een heel bijzonder apparaat aan. Het is een luistervoorstelling wat we hier doen. Dus het is, je krijgt een koptelefoon op met verhalen. En we draaien dit jaar onder het Land van Taal als productie, zeg maar. Dus we hebben een aantal verhalen, waaronder een verhaal in het Fries. Die speciaal zijn gemaakt voor deze voorstelling, zeg maar. En ook een kinderverhaal. Nou, dan krijg je een tuigje aan, want dat moet wel voor de veiligheid. En dan ga je eventjes helemaal relaxen in je kokonnetje naar boven. Nou ja, zat je hier al zien kennen, zitten we hier met de ME-bus. En dat is eigenlijk een neventaak van ons als politie zijnde. En normaal werk ik in Dantmendeel als weekagent. Mensen kennen misschien daar wel wat van. Maar je hoort even met de ME-bus even zien wat we naast de politie op straat de bieden. Het mooiste van deze dag is, we hadden hier in 2 dagen dan, dat de drempel vol leger is. Op het moment hadden we noodhulpdienst bijvoorbeeld en ben op straat, dan zie je dat we heel weinig tijd hebben voor de mensen. En dit is een prachtig mooie kans, ook voor u en voor de mensen, om u op een manier een keer te benaderen. Marcel, ja, ik mag het jou toch even vragen. De politie die had een grote capaciteitsschaarste en je stenen op evenementen. Ken dat nou hier today? Nou, voor sommige dingen vind ik dat je daar, ook in het kader van ons weekagent, dat we heel hoge drempels uiteindelijk opleiden hebben. Dus dit is eigenlijk voor u een moment om rust te pakken en de bevolking gewoon te benaderen. Voor veiligheid op en vanuit zee. Wie bent u eigenlijk? Ik ben Marieke van Dijk. Ik ben werkzaam bij de Koninklijke Marine. Ik ben techneut bij de Koninklijke Marine om het specifieker te maken. Ik hoor u zeggen, ik ben techneut. Dat begrijpen de mensen dan vaak niet zo heel goed. Wat doet u precies? Ik ben wapenspecialist. Ik onderhoud en repareer wapens aan boord van marineschepen. Vindt u het een mooi vak? Ja, het is een prachtig vak. Kijk, dat bedoel ik. Nou, zijn jullie hier op de Apparentiteitsdagen. Wat is nu eigenlijk het doel om hier aanwezig te zijn? Laten zien dat we er dus zijn. En toch kijken of er nog mensen rondlopen die toch interesse hebben, maar er eigenlijk niet zoveel van af weten. En dan informatie aangeven aan dat soort jongelui, zeg maar. Om ze ook een beetje binnen te krijgen. Ja, ik zie hier heel veel belangstelling. Dus wat dat betreft aan belangstelling hebben jullie niet te klagen. Nee, zeker niet.